D66 is in Nederland echt dé partij natuurlijk die staat voor één sterk koninkrijk. Die ook altijd inzet op goede samenwerking met de autonome landen. En dat doe ik dan ook graag natuurlijk op onderwerpen die ons aan het hart liggen. Zoals onderwijs, cultuur, cultureel erfgoed en natuurlijk ook verduurzaming. Als minister voor Klimaat en Energie ben ik ook erg geïnteresseerd in hoe we ook bedrijven en inwoners van het Caribisch deel van het koninkrijk kunnen helpen om die verduurzaming mee te maken. D66 vindt het belangrijk dat de eilanden goed kunnen investeren ook in een sterke toekomstig bestendige economie. Daarvoor is ook financiële slagkracht van de eilanden natuurlijk heel erg belangrijk. Ik vind het een interessante gedachte om te kijken hoe kunnen we op een goede manier omgaan met lopende leningen tussen Nederland en Aruba. Dus ik ga met heel veel interesse dit voorstel bestuderen en ook bespreken met staatssecretaris Alexandra van Huffelen. En een soort kwijtschade is misschien nog niet aan de beurt? Nee, maar volgens mij moeten we gewoon goed kijken van hoe kunnen we er gezamenlijk voor zorgen dat de economie op Aruba ook versterkt kan worden en ook de overheid van Aruba ook echt goed kan investeren in de eigen mensen. En dan helpt het altijd om met nieuwe creatieve ideeën te komen. Dus we gaan er goed naar kijken de komende tijd. Então, eu claro dat het een sentimento de compreensão para o qual nós apresentamos dois pontos grandes. A fração de AVP a planta na Den Haag o último dia na aqui e nós sentimos que todos estão ganhando e caminhando dentro do canal diplomático com nós aponenam com argumento não hopi convincente instituto não com nosso papel com entre outros social cultural plan bureau também a mostra acessibilidade para ideia não com nós tem para pôr de forma mais profissional e análises não de realidade que nossa comunidade está passando